vandaag. Ik heb ooit een keer een soort van kookbak-pruts video gemaakt met mijn broer en zus. Waar we bananenbroodpudding hebben gemaakt. Overgeefsel. Links staat hieronder. Ja, dat was een beetje hectisch. Maar nu ben ik dus alleen thuis. En omdat mijn mama zei tegen mij van, kijk, Bootje gaat zelf voor eten moeten zorgen. Waarmee dat ze bedoeld gaan naar de frituur, dacht ik, no way, ik ga zelf koken. Ik dacht van, kijk, ik ga op de Albert Heijn website allerlei receptjes een keer bekijken. Ik ga gewoon kijken wat dat er daarin zit. Dat ik zeg van, oh, dat ziet er goed uit. En dan ga ik dat pakken. En dat, en dat, en dat. En mixen tot mijn eigen receptje. Dat zijn dingen dat ze in feite niet allemaal samen doen in een recept. Het is eigenlijk een zelf uitgevonden recept met bestaande receptjes. Dus ja, de combinatie heb ik nog nergens gelezen. Oeh, spannend. Dus ja, ik heb ook geen make-up aan zoals je ziet. Ik lijk ook op een zwerver. Mijn haar is niet mooi. Maar dat maakt niet uit, want we gaan vandaag koken. Mijn zogezegd zelfgemaakt receptje noem ik dragon bis. Wat? Dragon bis bier bief. Zoals ik zei, dragon is dus met dragonkruiden sowieso van ik eet naar massa's heren. Bis van bieslook, bier van bier en bief van biefstuk. Ja, ik wil sowieso patatjes met bieslook. En ik doe ook graag mosterd in mijn patatjes, zeker in mijn boerenkool. Dat is super goed, dus wat ga ik maken? Puree met bieslook en mosterd in, super goed. En ik ga daar nog een beetje vet van het vlees in doen, omdat we lekker vettig zijn. Hoe vettiger, hoe prettiger. Je zit daar niet toe verplicht natuurlijk. Daarbij ga ik een biefstukje maken, een rumsteekje met dragonsaus, maar geen gewone dragonsaus. Ik ga in mijn saus doen bruin bier, knoflook, dragon, slagroom en champignons. Dus mijn patatjes ik al gesneden, die staan hierop. Mijn champignonnetjes ik ook al gesneden. En dan hebben we natuurlijk ons biefstukje, dat moet een beetje lang opstaan, dus ik ga dat nu ook al opzetten. Oké, ik ben een bouillonmeisje, dus ik kook altijd met bouillon. Ik vind dat veel beter gewoon. Natuurlijk gebruik je maar een half bouillonbokje, anders is dat een beetje te veel. Dus ja, doe een beetje boter in je pan, lekker leuk. En we doen er dan een half bouillonblokje in. En dan kan ons vleesje daarin en dan kan dat op het gemakje een beetje liggen braden. Ons biefstuk gaat natuurlijk ook een beetje kruiden, dus ik doe daar gewoon peper en zout op en satékruiden. Ik sta op een laag vuurtje, ik ga ondertussen aan de saus beginnen. Ik ga er voor de sauspan gebruiken. Ik heb 50 ml room nodig, maar ik heb er hier 200. Ik ga gewoon de helft van het doosje erin doen. Eigenlijk is het niet echt, ja, normaal is het recept voor één persoon, maar ik heb eigenlijk van alles iets meer, dus ja, het is al een hot niet als je kookt. Hier heb ik eigenlijk niet van opgeschreven hoe je die saus moet maken, want het is eigenlijk eigen recept. Dus ik ga eerst die champignons een beetje bakken. Ik heb een grotere pan gepakt, ik ga daar ook een beetje boter in doen. Ik heb veel te veel champignons, maar dat maakt mij niet uit. Misschien is mijn pan te klein. Ik ga ondertussen nog een keer kijken naar mijn steekje. Oké, die steek is al bijna klaar. Pak. Ik ga kijken hoe dat mijn puree is. Bakking water kookt nog niet. Ik heb mijn steek even afgelegd van mijn pataten koken nog niet. Ik weet niet wat dat het probleem is. Ik ben echt een klummel. Je moet dat weten van mij. Als ik kook, sukkel ik altijd massa's hard terwijl dat ik kook. Maar het eindresultaat is wel lekker. En dat is nog altijd hetgene dat telt uiteindelijk. Dus ja. Bij mijn make-up is dat net hetzelfde, daarom dat ik nooit make-up tutorials maak. Ik sukkel altijd massa's hard, maar het eindresultaat ziet er dan wel acceptabel goed uit. Als ik het zelf mag zeggen. Dank u wel. De pataten beginnen eindelijk te koken. Ik ga hier ondertussen een beetje in de champignons staan en draaien. Dat krimpt toch. Het is niet erg dat die pan te klein is. Kijk dat zo als je kookt en je hebt zo al je ingrediënten staan. En als je zo klaar bent met koken, zie je zo één ingrediënt staan dat je niet gebruikt hebt. En dan denk je van, fuck. Trouwens, dat vet van die champignons gaat een bijna goede smaak geven aan de saus ook nog. Oké, niet judgen over dat biefstuk, dat is de bouillon dat donker kleurt. Ik heb me daar net al fix verbrand. Dus wat ga ik doen? Ik ga er daar de room bij doen. Ik heb hier een doosje van 200 ml. Het recept zegt eigenlijk 50. Godverdomme, mijn pataten zijn ook doorgekomen. Ik ga er maar een half doosje in doen. Oké, het is iets meer dan een half doosje geworden. Ork. Ik roer liever mijn vork. Nu een beetje wachten tot dat begint te koken. Ondertussen ga ik dat bier daar ook al in katten. En zijn mijn pataten nog meer aan het overkoken. Oké, het zit daar nu toch wel redelijk veel in. Ik heb daar een halve fles in gekapt. Lol. Oké, dat ruikt redelijk bierachtig. Ondertussen ga ik daar ook al wat kruiden in doen. Dus ja, dragonkruiden, of course. Dat in een halve theelepel. We gaan een beetje meer doen, hè. Ik ga niet liegen, maar dat smaakt nog redelijk goed. Ik ga er wel nog dragon bij doen. Voilà. Ik heb mijn pataten nog minder vuur gezet, of dat gaat hier overstromen. Ik zie dat ook al gebeuren. Ik ga daar een beetje lookpoeier bij doen. Ik ga dat op een laag vuurtje laten doorkoken en ik ga er nog een beetje dragon bij doen. Er zit genoeg dragon in. Peper en zout ga ik daar ook in doen. Ik denk dat de pataten bijna goed zijn. Ga ik proeven ondertussen van dat bier.
Ja, dat is nog zoet bier. Kan je dat is nog goed. Oké, ik drink niet graag bier, maar dat is echt nog lekker. Dat weet het dan weer ook, hè. Als we een keer op café een biertje moeten bestellen, bruine leffen. Verder had met die patatten, ze staan nog altijd over te koken. Maar ja, axelaar zet koken ze minder traag. Dus ja. En die saus vind ik niet dik genoeg. Ik wil die iets dikker doen. Ik kan het nu heel verpesten. Oké, het wordt wel dikker. Ik ben wel blij met het resultaat. Haha, het kan erger. Oké, ik denk dat die saus het enige lekker gaat zijn. Ondertussen is heel het fornuis aan het overstromen van het water. Maar mijn ouders komen pas laat thuis, dus ik ga nog kunnen opruimen. Ga ik prikken in de patat. Weet je wat? We gaan gewoon zeggen dat dat goed is. Mijn vriend Google heeft mij ooit verteld, als je met vaketten in een patat prikt en je sleert ervan, is een patat gereed voor gestampt te worden. Letterlijk mooi vertaald in het AN. Als u met uw vork in uw aardappel prikt en uw aardappel glijdt van uw vork, is uw aardappel gaar. En dan moet je hem stampen. Dat sausje is echt de max. Wauw. Ik ga dat subiet mijn steek nog een beetje opzetten. Dus we doen die in de kom. Voilà, hup, dan weg. We gaan die een beetje stampen. Ideaal. We gaan daar onze eitjes bij doen. In feite maar 1 ei, want ik ben alleen. Eieren maken een puree echt beter. Mensen die dat niet doen, you're missing out, man. Oké, die pot is veel te groot natuurlijk. Daar heb ik ook niet aan gedacht. Soms ben ik echt dom. Ja, ik ben echt dom. Dus, een beetje boter. Ja, maar dus ook gewoon een bak boter. Maar ik ben fucking lui, dus ik pak gewoon altijd vloeibare boter. Ik ben echt een luilak. Wat doen we daar dan nog in? Zout, obviously. Of course. Peper. Moutarde. Moet dat daarin? Ja, dat moet daarin. Mocht daar echt nog veel in doen, dan geeft een bijna goede smaak. Oké, en bieslook. Als ik het open krijg natuurlijk. Want daar ook nog redelijk veel in, vind ik. En een beetje melk. Normaal warmen we die altijd op, maar ik heb er nu geen zin in. Ik heb het heel hard gemaakt. Oké, we gaan dat nu een beetje roeren. Er mag daar veel meer bieslook in. Mijn saus ga ik afleggen al. Dan ga ik het proeven van mijn pataten. Meer bieslook. Ik heb er bijna een halve pot in gedaan of zo. Nog wat meer zout in. Dit stukje is ondertussen ook klaar. Ik ga dat vet hier nog... Oei, dat was niet zo slim. Kijk, ik heb dus dat vet nog in mijn sausje gedaan. Zo'n extra smaakje. En dus nu heeft het sausje eindelijk een mooi bruin kleurtje. Oké, presentatie kan mij geen hol schelen. Oké, de fotoshoot heeft plaatsgevonden. En nu ga ik er een keer van proeven hoe dat is. Maar ja, ik weet al dat het super goed is. Maar ja, ik weet nooit hoe dat al samen is. Ondertussen heeft het zeker al koud. Puree is al super goed. Moest er misschien een ietsie beetje minder mosterd te gedaan hebben, want de mosterd overheerst, dat smaakt de bieslook minder. Maar dat is echt goed. Bieslookpuree, super lekker. Echt een aanrader. Oké, de saus. Ik ga gewoon een champignonnetje pakken. Je moet ervoor zijn, maar ik vind het bijna goed ook. Het is nu niet omdat het van mezelf is, het is gewoon super goed. Het heeft zo een klein beetje een zuur smaakje, maar dat is een beetje door dat bier en die dragon smaak je ook echt goed door erin. Ik ga een keer proeven hoe dat is met biefstuk. Ik denk dat mijn kip ook heel lekker is. Mijn biefstuk is trouwens perfect gebakken. Yes. Ik ga een champignonnetje erop leggen. Ik weet niet omdat het is omdat dat rumsik is. Ik vind het heel goed. Maar ik zou niet zeggen dat het 100% samenpast. Misschien dat ik het de volgende keer met kip doe. Of met een ander vlees of zo. Gewoon zo'n kotelet of zo. Ik denk dat dat wel goed is. Op het eerste moment is het wel goed. Maar de nasmaak van die biefstuk smaakt zo te veel naar zo'n steak haché. Zo. Die typische steak hamburgers dat ze aan kindjes geven. Zo. Ik ga nu een keer de saus met de patatjes proeven. Want ik weet niet of dat een goede combinatie is. Dat gaat op zich wel redelijk goed samen. In het begin smaak je gewoon je saus, je dragon en dan heb je gewoon zo'n mosterd nasmaak. Dus ja, het zijn 3 super goede dingen. Maar misschien dat je het niet met elkaar moet combineren. Maar kijk, bieslookpuree. Ik heb nu dus mijn eigen receptje voor mijn puree. Bieslook mosterdpuree. Mijn eigen sausje. Ik vind het wel super goed. Misschien dat het niet al heel goed samenpast, maar ik vind het wel super lekker. Ik ben er tevreden over. Ik heb nog een keer een kookvideo gemaakt. Ondertussen is nog een video. Jippie, ja, hey. Maar toch wil ik jullie bedanken voor het kijken. En je moet ook nog kookvideo's maken. Vond je het grappig, vond je het leerzaam. Whatever dat je reden is. Like de video. En laat het zeker ook weten hieronder. Shout out naar Leffe. Mijn tweede batterij is bijna ook plat. Dus ik wil jullie bedanken voor het kijken. Al mijn linkjes staan hieronder. De ingrediënten ga ik hier ook onder zetten. Let wel niet op de hoeveelheid. Ik denk dat de hoeveelheid misschien niet helemaal gaat kloppen. Maar ja, een beetje hissen en missen. Ik ga gewoon de ding erop zetten. Maar de hoeveelheid ga je een beetje moeten houden. Dus ja, ik ga alles apart zetten. Sausje, puree. Dus ja, dat was het dan. Oké, ik ga afsluiten van mijn eten. Het is bijna helemaal koud. Dus ja, ik wil jullie zeker bedanken voor het kijken. Zoals ik al heb gezegd. Dus totdat ik er weer zie. Met of zonder een kom pataten die staat over te lopen. Met een biefstuk dat er bruin uitziet door bouillon. En dat was het. Doei!